Mijn naam is Lali. Ik kom uit Georgië. Ik ben geboren en getogen in een muziekfamilie. Mijn papa ook was operazanger. We zijn op zekere streek. Hier woonde Vina Bovi. Voor mij is heel aangenaam. Of ik kan hier zingen en een beetje optreden geven aan andere mensen. Mijn zoon houdt niet zanger, maar houdt van muziek. En nu ze studeert in de muziekschool Melopé. En daar veel muzieklessen oefenen. En elke vrijdag en elke maandag moeten we ook zingen. Je moet eerst ademen en daarna zingen en dan rustig uitademen en dan nog een keer. En daarna heb ik dat geleerd. Ik ben blij dat mijn mama kan zo goed zingen.